There is no international right to abortion. No treaties legalize abortion. At every UN meeting where abortion is even implied, there is a storm of disagreement. Er bestaat geen internationaal recht op abortus en er zijn geen verdragen die abortus legaliseren. Op elke VN-bijeenkomst, waar ook maar enigszins naar abortus verwezen wordt, ontstaat er een storm van oneenigheid. Recently, the Human Rights Committee in Geneva, which monitors implementation of the International Covenant on Civil and Political Rights, has been trying to fabricate a right to abortion. Onlangs heeft het Mensenrechtencomité in Genève een poging gedaan om een recht op abortus in de tekst te brengen. Dit comité ziet toe op de uitvoering van het internationaal verdrag in zaken burgerrechten en politieke rechten. Article 6 of that convention states, every human being has the inherent right to life, and sentence of death shall not be carried out on pregnant women. In artikel 6 van dat verdrag staat, en ieder beschikt over het inherente recht op leven. En de doodstraf zal niet worden uitgevoerd op zwangere vrouwen. Now this committee has issued a draft general comment 36 on the right to life, which states parties must provide safe access to abortion to protect the life and health of pregnant women. Nu heeft dit comité in een conceptcommentaar opgesteld over het recht op leven. En daarin staat, lidstaten moeten zorgen voor toegang tot veilige abortus ter bescherming van leven en gezondheid van zwangere vrouwen. So another compliance committee at the UN has invented a right to abortion. Hiermee heeft weer een toezichthoudend comité van de VN een recht op abortus uitgevonden. They are not alone. The Convention on Elimination of Discrimination Against Women Compliance Committee has been doing this for years. Ze zijn namelijk niet de enige. Het toezichthoudend comité, genaamd CEDAW, voor uitbanning van discriminatie van vrouwen, maakt al jaren een recht van abortus. These are fake rights. Maar dit zijn valse rechten. You cannot make a wrong, that is abortion, into a right. Je kunt een kwaad zoals abortus niet tot een recht verheffen. These compliance committees make many grand pronouncements, but these are not binding on sovereign nations. Deze toezichthoudende comité's doen veel grote uitspraken, maar deze zijn niet bindend voor soevereine naties. The only sure way to force a country to change its laws is by invading it and taking over its government. I am not advocating this. De enige manier om een land te dwingen zijn wetten te veranderen, is door het land binnen te vallen en de regering over te nemen. Dat is overigens iets waar ik niet voor pleit. The next way to get countries to change their laws is to trick them. De volgende manier om landen ertoe te brengen hun wetten te veranderen, is om ze te misleiden. These UN compliance committees are experts in this field. En deze toezichthoudende comité's van de VN zijn experts op dit gebied. They proclaim a right to abortion where there is not one. Ze verkondigen een recht op abortus waar er helemaal geen is. Rich countries donating money to poor countries can put pressure on them to change their laws. He who pays the piper picks the tune. Rijke landen die geld doneren aan arme landen kunnen ook druk uitoefenen, zodat zij hun wetten veranderen. Wie betaalt, die bepaalt. The most widely accepted convention at the UN is the Declaration of the Rights of the Child, adopted by the UN General Assembly in 1959. Het meest algemeen aanvaarde verdrag van de VN is het Kinderrechtenverdrag uit 1959. In its introduction it states, whereas the child by reason of his physical and mental immaturity
need special safeguards in care, including appropriate legal protection before as well as after birth. Daar staat in de inleidende tekst dat het kind op grond van zijn lichamelijke en geestelijke onrijpheid bijzondere bescherming en zorg nodig heeft, met inbegrip van geëigende wettelijke bescherming, zowel voor als na de geboorte. So the UN should be pro-life, but many people in that system are not. Dus de VN zou pro-life moeten zijn, maar veel mensen in die organisatie zijn dat niet. Who would have believed that communism would fall in Russia and Eastern Europe in the late 1980s? Wie zou eind jaren 80 hebben geloofd dat het communisme zou vallen in Rusland en Oost-Europa? But a pope preached in Poland, fear not. Maar de paus preekte in Polen, vrees niet. Ronald Reagan said, tear down this wall in Berlin. Ronald Reagan zei, haal die muur in Berlijn neer. Maggie Thatcher visited Solidarity and encouraged them. Margaret Thatcher bezocht de Poolse vakbond Solidariteit en bemoedigde hen. People prayed and an evil empire fell. De mensen baden en een kwaadaardig rijk viel. Now to end, I'd like to say in 1996 there was a big UN conference in Istanbul. Tot slot, in 1996 was er een grote VN-bijeenkomst in Istanbul. Around 140 pro-lifers attended, and I was there being a bit of a troublemaker. Er waren zo'n 140 pro-life mensen aanwezig en ik, Pieter, was er een beetje om dwars te liggen. The pro-abortion countries, mainly the European Union, got nothing for their evil agenda at this meeting. De pro-abortuslanden, voornamelijk de EU, kregen tijdens deze bijeenkomst niets voor elkaar van een kwade agenda. There were 3 Dutch grannies there who prayed, which was wonderful. I call it the miracle of Istanbul. Er waren 3 Nederlandse oma's mee om te bidden, wat geweldig was. Ik noem dat het wonder van Istanbul. Continue to pray and lobby peacefully to end abortion. God bless you all. Blijf bidden en vreedzaam lobbyen om abortus te stoppen. God zegene u allen. Dank u wel.